De band uit Jorwert helje dit hier net alleen nog snobbersgwot op met Sint Maarten. Ze helje ook hield op van Friesland voor Wartjaat. Het snobbersgwot werd verdeeld en het jild werd teld. Er ben kindsoldaten en die bedwongen. En dan moeten ze hun eigen familie deerzetten. Als ze niet meewerken, worden ze soms zelf ook doodgeschoten. Dan vluchten ze heel vaak voor naar Nederland en dan worden ze opgevangen door Wartjaat. Ze gaan met al je band leuke dingen doen en dan gaan hun herinneringen fut. En dan denken ze net meer nooit meer, want ze moeten soms iedereen deerzitten en dat is net leuk, want dat doen wij ik net wel. Was je ook hield op helemaal een actie voor Friesland voor Wartjaat? Jou die op en breng weer kleur in het leven van deze band.